De gemeenschap wordt gedreven door consumentisme, hetgeen de markt ontzegt om te doen. Zo sprak Hans Limapo, directeur van de FHR School of Business, vandaag bij de opening van een business fair bij de instelling. Het is volgens Limapo nodig dat mensen weten dat ze gaan besteden in de mate waarin ze dat nodig hebben. Dus het is een wereld waarin we leven, op dit moment, individualistisch, weinig sociale betrokkenheid. Tweede is dat consumentisme, dat we gedreven worden door wat de markt ons zegt. En het derde is dat we eigenlijk het woord genoeg zijn vergeten. Waar eens twee jongens die elkaar ontmoeten en die ene zei tegen die andere jongen: heb je gezien hoe het is gegaan met André? André heeft alles. Maar Otto, maar Osso, maar alles aan hij. Toen zei die andere: maar hij heeft één ding niet. En dat heb ik. En dat is genoeg. Dat is die wereld waarin we leven. En we willen jullie bewust maken van een andere wereld. Van een andere context. En daar hebben jullie ook al wat van geleerd. Dat is de context waarin we ons zorgen maken om de planeet, zorgen maken om de mens en zorgen maken over wat ik genoeg noemde. Limapo zegt verder dat er een bewustwording op gang moet komen waarin alle ontwerpen voor de markt het belang van het leven en behoud van de natuur wordt ingezien. De directeur stelt dat de studenten die mee hebben gedaan met de business fair de verantwoordelijkheid met zich meedragen om die bewustwording te helpen creëren. Bij de beurs worden mensen in de gelegenheid gesteld producten te bezichtigen en te kopen. De goederen zijn allemaal door studenten van FHR ontwikkeld. De fair was tot 18 uur vanmiddag toegankelijk.